God has given Pastor Mike the mandate to speak his words into the lives of people to prepare them for bedtime. This is just before you go to bed. Look, the sins that you're carrying, the guilt of the sins you're carrying, just give them over to me. For this understanding, you shall know the truth and the truth shall set you free. While you're studying the word, that your deliverance could just come. God could just give you solutions to the problem. Just before you go to bed with Pastor Mike. Jesus is Lord and heaven is our destination. Watch us just before you go to bed. Praise God. You are welcome to the announcements of New Life Assembly, a parish of the Redeemed Christian Church of God. Loof de Heer, u bent welkom bij de aankondigingen van New Life Assembly en parochie van de Vrijkorte Kerk van God. First of all, God has declared the month of May a month of abundant increase, spiritual and financial breakthrough for the members of the church. It is a month of grace to accomplish extraordinary things. Don't be left out. Ten eerste, dit is een maand van overvloedige toename, geestelijke en financiële doorbraak voor de leden van de kerk. Het is een maand van gratie om buitengewone dingen te volbrengen, dus mis het niet. All pregnant women should please try to meet with Pastor Boma after every service for prayer. This should continue until they deliver like the Hebrew women in Jesus' name. Obey this divine instruction and God will bless you. Alle zwangere vrouwen moeten met Pastor Boma samenkomen na elke dienst om samen te bidden. Dit zal doorgaan tot de bevalling, zoals de Hebreeuwse vrouwen. Het is een goddelijke instructie, wees gehoorzaam en God zal u zegenen. There will be a service of songs for the late father of Brother Osas on the Friday, the 24th of May. Please let us try to support him on this day. God will bless you as you do so. Er zal een dienst van liederen zijn voor de overlijding van de vader van broeder Osas op 24 mei. Dus alle leden worden verzocht om deze dienst bij te wonen en God zegent u als u dit doet. Every Wednesday, the church partakes in Holy Communion. We do this after the general prayers by 7 p.m. The men pray upstairs and the women pray in the main sanctuary. Then we all come together to take the Holy Communion. Please don't miss this special time in God's presence. Elke woensdag in de kerk deel aan het heilige avondmaal om 7 uur 's avonds. De vrouwen bidden beneden en de mannen bidden boven. Dit is een speciale tijd in de aanwezigheid van God, dus mis het niet. The pastor wants our prayer level as a church to increase significantly. We can do this by attending our Bible studies so that we can grow in the Lord. De pastoor wil dat ons gebedsniveau als een kerk sterk verhoogt. En dit gebeurt door de Bijbelstudies bij te wonen, zodat we kunnen groeien in de Heer. Next Sunday, being the 19th of May, is Children's Day celebration. Parents should please try to bring their children in the attire of that day. Pink tops for the girls and blue tops for the boys. God has blessed us richly with wonderful children. Let us honor God on this day. Zondag 19 mei is er kinderdagviering. Dus ouders, breng uw kinderen in de kleding van de dag. Roze t-shirts voor meisjes en blauwe t-shirts voor de jongens. God heeft u rijkelijk gezegend met wonderlijke, briljante en gezonde kinderen. Daarom moeten wij God eren op die dag. African Mission Belgium will be hosting a gospel concert on the 22nd of June 2013. African Mission zal een concert houden 22 juni 2013. The concert will take place at the Oud Badhuis in Stuivenberg. De concert zal doorgaan in het oude badhuis in Stuivenberg. Details concerning the tickets will be disclosed as time goes on. Details over de ticket zal gegeven worden in de loop der tijd. The National Redeemed Youth will be having a gospel concert on the 6th of July 2013. De nationale jeugd van Vrijkorte Kerk van God zal een concert hebben 6 juli. The theme of this gospel concert is Freedom at Last. En het thema van deze concert is uiteindelijk vrijheid. Please let us attend this gospel concert as we support our youth. Laten wij deze gospelconcert bijwonen terwijl we onze jeugd steunen. There will be another gospel concert, this time hosted by our very own DUNAMIS choir. Er zal ook een concert gehouden worden door onze eigen koor, de Dynamische koor. It will take place on the 13th of July by 2 p.m. in the church main auditorium. Er zal doorgaan 13 juli om 2 uur 's middags in de kerkauditorium.
Please try to attend and put it in your agendas. Alsjeblieft probeer het bij te wonen en schrijf het op in uw agenda's. For those that are here for the first time, we will run through the weekly activities. Zij die hier zijn voor de eerste keer, hier zijn onze wekelijkse activiteiten. On Monday, we have no church activity. Maandag hebben wij geen kerkactiviteit. On Tuesday, we have Bible studies from 7 p.m. till 8:30 p.m. En dinsdag hebben we bijbelstudies 's avonds om 7 uur tot 8:30 uur. On Wednesday, there is prayer and Holy Communion service starting by 7 p.m. En woensdag hebben wij gebeden en het heilige avondmaal om 7 uur 's avonds. On Thursday, there's also no church activity. Donderdag is er ook geen kerkactiviteit. On Friday, we pray and we fast from 6 a.m. till 6 p.m. En vrijdag vasten en bidden wij vanaf 6 uur 's morgens tot 6 uur 's avonds. There's also youth meeting by 7 p.m. En om 7 uur 's avonds komen de jeugd ook samen. And there's prayer meeting also by 7 p.m. En er is ook gebed om 7 uur 's avonds. On Saturday, the sanctuary keepers come together in the morning. En zaterdag wordt de kerk schoongemaakt 's morgens. The evangelism team also meet. De evangelisatieteam komen ook samen. And there's choir practice by 6 p.m. En er is kooroefening 's avonds om 6 uur. On Sunday, we start with intercession prayers by 9 a.m. En zondag beginnen we met voorbidden om 9 uur 's morgens. We then take our first service by 9:30. Daarna nemen wij onze eerste dienst om 9:30 uur. The Sunday school starts by 10:45. We hebben dan een kleine bijbelstudie om 11:15. And the second service starts by 11:30 and we try to close by 2 p.m. En de tweede dienst begint om 11:30 en probeert te sluiten om 2 uur. Thank you for listening and may the Lord bless you richly in Jesus' name. Dank voor het luisteren en de Heer zal u rijkelijk zegenen in Jezus' naam.